Archimang, Lukumang, Nana Sasaba Yokoromo, Wispode. Serana se baru odi. Fuko Archie en Luku, de prespari nyusutori. Wisini café serefi de, we barodi. Not gomit zuid, oost gomit west. Wala mala in a bromchi jarif ma masaranang. We ba en misdon yang ami one time brother. Ja, Masaragambo, volgens mij begin, maar bar ala de sanama odi de tana trasi. We bar de odi en we accident voor harden, sturu de banyi, voor arki de prespar tori san de tide. Want tide, o tak tori en tori de boomvoer taki tide. Anso Masaragambo. Aso altijd san def taki. Dati. Isabi toch? Zo, dan we begin zo. Alhoewel, liever te laat dan nooit. Dati. Je verstaat. Dat na zo. Want dan 9 augustus, dan to groepen in a konderja bij herdenk. Ja. Attendi de kaser nang de eerste bewoners van Kondere. Ja. Isabi de inheemse, dag der inheemse, Ja. nanga Japanse emigratie. Isabi pe a president, a vice-president, nanga first lady, second lady, Ja. de alasma de frister, land en volk. Ja, Alasma. dat Maar probleem- dat is een nationale feest. Ja, alleen, a COVID keer de map zo. Ja. Want normaal na na feest heeft na Palmotuin. Ja, dan Maar na die hoor ik na COVID toch? na biji boda. Dus dat is, Ja, dat verstaan. is dat probleem eigenlijk. Maar helaas, COVID komt, dat we allemaal bevelen naar ons rustig. Ja. Is dat weer toch? Zo is het een mooi app of Ja. een voice Dus of dat. een videocall. Ja, ja. Dat we tagang o serefi. Dat is. Ja, dat kan toch? Dat kan, ja, tuurlijk. Als je sasmas dat is zei. Mhm. Je Dat zijn er ook verstaan. wel. Ja. Zo. En a president taki. A win so pete tako moto. We moest zetten kondere boom. Dat is. Naf dat u de. Je verstaan. Ja. En na one bong, so many wiri. Isabito. Ja. En was aan een beetje jabon is. Dat koranti mira nog ook. Wat de wiri na. Dat vooral. Dat omloop Dus bong. a draag mira. De draag meer. Oké. Ja. Voorzichtig gaan denken. Want de De lai. Ja. Met hij. zo. Dan ete wan tramo yonsu de baka. Luku te bonsan de gebeuren met taki. Imtake. Isabi toch? Ja. Luku te no to de. Awan president, awan lesi. Je. Isap te kandos da oso. Dan not def nyang. Ja. We wakti dat te mama kondoro da ator lusu da o nyang pato gafaya. Dat is. Isabi da alama fese lusu toch? En dat so ya wan serna mang. Wan young brada. Masar chen chon en fa. Die mator fa man. Ja, want amana bij Sigriman toch? Amana bij Sigriman. Amana bij de Olympische Spelen toch? Juist. Is dat weer toch? En je begrijpt dat je, ja, een piste ook toe, dat voorzie, dat je nesti ook toe bij de Olympische Spelen. Ja, de man dat die... Frisde. Alla de man dat die. Dus John en Fa, no koti mo voor. Maar John en Fa, amandoro vierde plaats na Olympische Spelen. Ja. Is dat zo wat ik aan dat die? Meneer. Na geschiedenis. Nou, prestatie, ja. Want als minder zo beetje boy aan bede. Mooi. En op chip man bede. Je kan graag voet trappen bij Sigrino. Hè? Im op krakt, ja. En op chip zo. Boom voeren toe. Dus sameshi. Taya watara. Taya barafanga de sante. Loina masching. Ja toch, maar zijn naam toch. Dat die. Dus dat die toch. Ja, maar zijn naam. Zo. En dat je verstand dus dat tussen de bigi boy. Ja. Isabi toch dus allemaal potentie en serefi. Ja. Lek jong wan se ile teacher Fris de Anthony Nasty. Ja, alla de man dat die. Ala de man dat die. Ja. Isabi toch. Zo. Alleen mas ragambo, unu fusenan sa, we Ja. taki, we tan taki. Ja. Agere amang go vertegenwoordig Sernang, amang pot Sernang tap karta, baga. Ja. De man Shama, Sernamang, want Ja. de man Nederland nos aan de manati. Ja. De man comment toe toch? Ja, de man van nos. Ko archanjons of nos. Dat die. Harry Lavrijzen heeft na 2 gouden medailles ook nog een bronzen plak binnen op de keirin. Hij wordt zo meteen gehuldigd, dus hem kunnen we nog niet spreken. We kunnen wel vast luisteren naar Jair John Enfa, want de Surinamer werd knap 4e. Zo Jair, het was een bizarre keirinfinale, hè? Hoe heb jij die beleefd? Nou, toen ik Jason zag aanvallen en die grote gap zag, dacht ik van shit, nu gaan we maar voor tweede. En ik had gehoopt dat Harry nog hem zou passeren, maar toen ik die gap zag was het al veel te groot. Ik dacht van ja, nu gaan we maar voor tweede of derde. Maar dat is niet gelukt, maar ik ben wel blij met het resultaat.
allereerst maar, wat een move van Kenny, hè? Wat een actie. Ja, zeker. Ja, doe je anders all out, dus ja. Ja, heel goed. Nou, zelf zeg je al dat je tevreden bent. Hoe was jouw race voor jouzelf? Mijn race was wel goed. Misschien als ik iets eerder had aangevallen en achter Kenny zat, was het anders. Maar ja, ik heb gewoon afgewacht om te kijken wat er zou gebeuren. Maar ja, het is toch nu gelukt. Maar ja. Ja, je bent er net vierde, dat is dan zo'n rotplek op de Olympische Spelen. Nee, ik ben niet ontevreden. Maar ja, het kan misschien wat beter, maar ik ben niet ontevreden. Dat moet je ook zeker niet zijn, want je hebt het goed gedaan. Je hebt het hier goed gedaan in het sprinttoernooi. Je hebt het hier goed gedaan. Ja, wat kan er in de toekomst allemaal met jou? Nou, hopelijk naar Parijs. Maar het is nog niet zeker, maar we zien nog. Ja, waar zit die twijfel in die onzekerheid? In het geld, omdat we in Suriname niet echt veel sponsoren hebben, of niet echt veel sponsoren hebben. Dus het is best wel moeilijk om al het geld bij elkaar te krijgen om het naar Parijs te halen. Maar hopelijk bij deze vierde plek komt het wel los. Dus we zien wel. Ja, zo'n renner als jij, die moet toch een toekomst krijgen. Die moet toch, als je zo goed bent als jij, dan moet je toch, dan moeten er toch mensen opstaan om jou te gaan steunen. Ja, er zijn wel heel veel mensen die achter me staan. Maar ja, dus bedrijven zijn niet echt zo gul om te sponsoren. Dus het is wel altijd een beetje moeilijk om sponsoring te vinden. Mijn ouders hebben het meest betaald tot naar hier toe. Het is voor hun ook best wel moeilijk. Dus ja, ik wil ze dat nog niet 3 jaar langer aandoen. Maar als ik een sponsoring kan krijgen, dan wel. Dit wordt nu uitgezonden in Nederland ook, hè? Dus het is niet alleen maar Suriname waar ze dit verhaal kennen, maar ze kennen dat nu ook in Nederland. Dus misschien helpt het, hè? Ja, misschien helpt het wel, laten we hopen. Ja. Gefeliciteerd met je vierde plaats en met het hele goede rijden van je. Dankjewel. Een prachtige vierde plaats voor Jair, John en Va. Zo, dat doe je ujere, want kan do denken zo je zijn voor toe dooi. Nee, hoor. No. Nee. Dus nos, nou, beetje zender dat hè? Wereldwijd toch? Wereldwijd. Ja, toch, Hier tuurlijk. goron tapu. En de- John en Va. Ja, en de man legt uit ook toe taki, amang tranga. Ja. Bereken, ja no, amana enige sanamara. Ja. Dat hè? Ja. Dat tussen de bijuang. De beetje boy. Dat je door vier. Ja. Dat tranga toch? Itaranga ja. Alleen maar er gaan bouwen taki, taki, ap chimang of een bijima voor elkaar man. Ja. Ama ap steun nodig. Ja, dus van mijn gaan scoren, dat we zorgen dat aan mama volgen studie Juist. en we stimuleren als sport. Natuurlijk. Isabi toch, want a president taki Ja. e chari sport cross BC ati. Ja. Want no wap je jugu de na SVB en a man doe om een poging en mek moeite voor lema san baka. Ja. Want na kan je visie na dat wa van nodig. Dat die. Want sport verbroedert toch. Natuurlijk. En dan met dat ook toe moet er gaan. Ap chimang dat door zee kondre. Zij hebben nodig, je hebt financieel, je hebt sensie nodig. Ja. Na dalaya nodig. Ja. Dus if bedrijven die naar kondre, Ja. die want steun aan man. En je ziet de resultaten. Kijk, als je steun aan man, Ja. dat je ziet resultaat. Dat je precies, en hoe zie je het resultaat van man. Ook aan de regering, via sport en Ja. jeugdzaken en resanatie. Ja. Moest ondersteunen aan man. En ook aan het man, want man leg het ook toe. Ja. Naar de ouders is zoeken sensie, het kan aan de man. boet. Dus dan hoe regeren teka san abara. Asan ook aan deze Aan het moro. bedrijfsleven. Aan ook aan deze moro dat ouders moeten gaan zoeken of gaan Dus in beetje. feite de soort sandis dan. Ja. In tek de poti in a we konator dat die. Dus in a aso lek van regering de bezig. Arti maluku manna na sasa bayo kormo we kong wo katapator van sociaal contract sa Ja. regering de bezig. Ja. Dat de soort sandis se kon bij Ja, toch, je hebt maar amanam gos dong dat praxeer dat je no famonyan tamara of van mijn pai of Dan maar nog maar presteer. dat is toch, man, zeg dat na tori mi toch. Zo. Asa mo seti. Zo, dat doe je aan jonsu disi. Maar wat tra jonsu So nyusu. pus e de kalo. So tuan baka. De man taki abani chibri, Ja. maar die bent tuta doro. Ja no? Abana wan furu met tito. Oké. Hey, Oké. furu. Hey furu.
Ja toch. Maar play struisvogel, de staat dok, maar je ziet de toeven daar loopt toe. Dat is is dat ietsje zijn. Iets zeg. Zo, we de chisten dat pa SZF. Ja, no? Serieus? Ja man. Wat dan? De man tekent de EG sociaal contract. Ja, want SZF, dat je potis maar ook. Tegen mij ziek aan de zon toch? Ja toch, na verzekeren tori dat toch. Maar dat dan? Want in begrijp dat je als aan beko hebiji SZF, abe hebik ba. Door een soort beleid die bij de. Dat de man tek baas ook op potje SZF bij. Maar dat zongen we de drie dat bij. Reki. Reki bij dat bij. Ja man die bij gewoon een pen pas voor SZF aan buitenland. Ja, no? Ja toch, ik pen dat bij. Oh ja? Ja. Serieus? Ja man. Ik kan dat maar bij Goroko dat bij toch? Waroko. Ja toch, Goroko in absentie toch? De man heeft paai. Hè? Je is dat geld toch. Ja, maar kan de, aman tak met de pasje mee. Dat maar makkelijk toch voor haar. Pas van bedrijf. Ja toch, dat maar makkelijk toch, ja man. Dat is nou maar bedrijf. Maar saan be. Hier no. Afas van mij begreep. De 5 man zou maar kiezen. Ja. Dat je lekker bedrijf bij de 5 man plus. De man EG sociaal contract de man tekenen. oké. Dat de man bedoel een sociaal contract voor de Oké, serieus? Ja, de man EG's allemaal en full op oni nanga botoro, anga sukuru, Ja. de biji boy fa kondere. Dus de man die eteka lead, dat de man had platinum pas. Oh, dus de man, dus a topback is platinum. Platinum pas. Ja. Dus ik kan gaan buitenland vrij. Voor dat er aan de sandati. Ik ben kies speciale behandeling. Terwijl, Zij zijn sasa. na sasa bayo. Ai. De man te dede na kino tok. Ja, no? Ja toch maar je resultaat die na data im go doen onderzoek, labtest in pai. Ja. Ja toch. Dus ala de sandisi as dong Dus- in aperitieve regering. En hem los op. Dus als aan zij bij Temi in de tijd, mi be grabatori, want aso grond, aso grond. Wat zijn we Dus leg jere jaso. Leg eens aan uit. Dus jere jaso. Nana teji mitaki, a fast fa de man enya benyang. Ai. A just te dorin aso grond. Oh, dus dat die. Isabi tok, aso grond na rafote. Isabi tok. Oké. En de man yama mon lekte meser mijn haristong. Serieus? Ja. Isap te meser mijn haristong. Na gring grang na mijn nak trofel, stek kapu. Isabi tok. Ja, dan we grabatori. I verstang. Oké. Dus iemand Temi, SZF, dan aso grond bij vinden plaats onder Ja. leiding voor Reki. Iya de se fon Oké. pigis mateji wansan wal. Isap te de man ji nyan tok. Ja. De nyang. Itife naka spung. Aspen naka na pereti bro. De pigis mateji tak boy ne nyan so lekte meser mijn haristong. Ja, no? Serieus? Ja. Oké. Zo. Dan leren we ons aan. Ja. Zo dus de man zelf teken en kere ja, aan op zo. Een contract de man is bij bija sociaal contract. Ja, no? 1,1 miljoen USD. Sala. Dala. Maar SRD bij dat toe? Ja. Hoe many? 1 miljoen toe? 1 miljoen. Serieus? Dus 5 maar sorry toch? Ja. Ja toch? Ja. Dus dat want ik even in land die money na aflong. Nee, tuurlijk niet. Is dat probleem? Ja, meneer. Ja toch? Mis oteng. Moest er even kalok toe. Moesu, ik zei dat je toch, at toe dat lok toe toch? Ja, abani. Abani toch? Abani toe dat lok. Ja, dat lok toe, dus je klaar. Sabi. En a president bet gaat hoor die zich ba. Dat de man tek a money de potisma. Ja, man. Die moest gaat dat ra. Die ven jepi. Ja. De land die man. Die verzeker. Ja. Dat toch a man pai bij. Isab wan pisten tak de babisma. Desma bego tek voorschot Erg, tak ja. de AOV na Erg, ja. banyi meneer. Can you imagine, God forbid, dat de man sa dekati. Het tek 1 punt zoveel miljoen dollar. Lekker man op de SRD man. 1 miljoen ook Ja, toe. nog erbij. Maar controle no bende. Hè? Controle no bende. Jere, Wat soort ja. interne controle zijn bij hem, dit ook. Nee, jere jam Ai. teji wansani. Maar dat If is dat a directeur Mhm. be gwanga pen pas van bedrijf, Ja. a buitenland, Ai. dan fa je aan controle om de. Maar hier no, was maar dat pe, sam moest me mee. Kibara voor samen de wan exitori Awan organisatie. exi na wan exi Orga, asan de orga. seti. A be seti na wan exi de man seti. Ja. Poti, Ja. isabi tok ino man shiga ini.
Ja, want je begrijpt ook, eind van maand meestal 20.000, ik ga wat trauma toe. Ja, Dan denk je zo. ja, iba man be go take money dat pe gewoon. Isabi toch. Friends and family. Like als een afding. 20.000, tjako. Net jere ja, so me adjesi ne verstaan. Nee, want nu sap more of you talk. Jere Daar heb je actie. Jere Right. na you matongo me taki. Ja, natuurlijk, me verstaan je. So, dat one taki. Nou een sociaal contract de man make if de serefi, dat de man ja volk pakket. Ik ga san jers le kabe go boom. Oh, dat na sani. Oké. Dus dat trauma be spek de saka. Je begrijpt. Oké. Dus maar volgende berekenen pakketten kom met me. Ja. Dan trace je met 1 miljoen. Terase mij 1 weer. miljoen. 1 miljoen. Isap terase de man be weer ketelpak. Isap ketelpak. Tasaka. Alai saka. Ay, misabi. Hallo meneer Keba. Oh, dus dat die. Ja. Oké. Dus dat je begrijpt. Isabi. Maar wansan dep sabi. En no vijf vier ba. Ja. Want dat song begin let ik moet aan westen je denk. Isap song op een oosten. Ja, ja. En dan op een nooit aan west. If je op aan west, dat want ik boter dat heb je dan. Bro je smelter. Ja, ja, ja. En no zijn branden. Naar benauwd toe. Ja, ja, ja. En dan weer fire den die. Ventilator in de cel. Ja, nee, de. Oké dan. Dus alle de probleem dat die. Weet dan. Maar ja. Zo. Dan want trouwens baka. De man die bij denki. Dat a kon er bij waka. Is dat geen welvaart. Welvaart, ja. Dan no a regeren die spy chotelal. Tot je lal. Ja, de pakketman toch. Dus laat die bij de man naartoe. Ja, Wat zei je dan? sinds december. Nee. Isabi. Na 18,9 miljoen US. Voor een pakket. Ja, is er. Ja, no? Voor pakket. Isabi toch. Maar al die tijd, vorige regering, ben leg uit van tot je lal, nou, sociale sani. Ja, en dan maar het beetje boek op dala. Ik denk de man wat bij tot je lal zei, naar tot je lal legge. No Die man, dan na afvallen. pai man, de man liba baka 18,9 miljoen. Serieus? En de man, a regering die pai man. Nee. Isabi toch. Maar als aan bem nek, dus in plaats van COVID-steun, dat zijn bij controle propaganda. Ja. Ja, ja. Ik begrijp Die wat grabator, ja. En daarom mek a regering nou etjes walo edati nanga son sma. Ja, ja. Want wa man mit ma strati, jere, gambo mi stem mam notjes pakket. Maar wat een pakket. Ja, gewoon young boy. Dus als aan bij kon de wan gwenti Ja. en aan kan je kan een volk zo niet opvoeden. Nee. Aan kan. Dus de begrijpt dat je chisa pakket dus je nyang biji boda dat die wichi manteng. Nee, die nasa net, hè. Het nap na tata te voor het ook, Ja, want dat het nap na serf precies nog een stap voor. Helemaal niet. Dus, maar bra rot me op taka sandistide. Apsa 5 jaar, die we ja tori disi. Tak fi meki serf economisch weerbaar, mek moeite na ngai serf in een wakti lanti, waka afpassi mek lanti komitjat. Apsa 5 jaar we taka tori. Ja. En nu is ja uitkomst. En tebe pot wan appel voor de doors. Of Ja. ik ben aartje voor bij go doe best no berekend tak sa no committee. Dat alleen die den nou Ja. ano be hebi zo. Nee, tuurlijk niet. Dat loopt no be hebi zo. Want Tuurlijk fout ja we vieren. Ja, we vieren, ja. Tuurlijk, Ja, we vieren. Maar dan denk ik, dat is een visie toch? Ja toch. Dat die. Nee, maar me bedoel Ja. taki dat toch ja weerstand, voor bieden weerstand, voor Ja. lukken wan fasie. Want dat ja een voorsprong toch. Ja, ja. Want bijvoorbeeld feit dat dape, je pranip chin groente na ngai sani, in ons dong. Nee. Isabi toch? En ik ben een goeiemorgen baas. Dat die. Isabi toch? Dat vooral. Ja. Dus dan nou, anego lek fai besa wani, maar me bedoel dat ik kan survive. Ja, dat dan zo. Dat dan helemaal zo. Dat moet je helemaal eens aan. Weno. Dus na asant dati, Ja. je verstaan. En na paiman die zie de vanaf eerste helft 2020. Dus dan wat hij met de man op bij next. Noti de man op pai. Eh? Want en a money die zie e pai no. De paiman die zei pai. Na uit a 1,5 miljard a COVID fonds. fonds. Ja. Ja, ja. Want fonds de man oppo. Ja, ja. Isabi den beriken AKB verhogen en hij pai daaruit. Ja, ja. Voedselpakketten, de sociale zaak, 32 miljoen. Ja, ja. 115,9 miljoen
na COVID toelage, quarantaine, na voeding, sapte de man tek ja ato sanga de sanda. Ja. De mijn pai. Ja, de man sani. Mooi. Dan mi dressie, gebruiksartikelen, dressie. De man pai bus, boothouders, 18,4 miljoen. Isabi. Nanga wantara money pai. Dat de man SZF die sa dekati jong. Kado jong. De man, hey, kabatu man. Erg ja. 660 duizend dollar. De man ben pai leverancier. Vanaf december. De man op pai. De man ben pai. De man geneesmiddelen. Ja. Misabi. Dat de man nyama money dat pa SZF. ZF. Terwijl de dressie moest pai. Ja. Jinana sasa. Bayo. We water. Dat dressie ne kong, dat de nana siki, of we water siki, dan go pai uit de eigen saka. Ja. Boy. Dat je werkketel pakket teka money laini saka. Im soroto ding. De soroto? Soroto, ja. Fevi soroto. Im soroto ding. Je verstand. Wat aan of you? An of you. Nee, tuurlijk niet. Jim Tori. Ja, toch? Maar dan, je goeie Gambo, je lukt wel een verschil nu, toch? Ja. Je van de man bij regeer, van de man bij doen tori. Ja. Je lukt aan regeren die staki, ik zei taki, Ja. ontwikkelen in Chako. Ja. Je maakt de man, die de man sani, voor de man, matroes de anu go na grond, Ja. parano an sani, Ja. ik grabu toch, en uiteindelijk de man zit de egitori. Je ziet dat we tak stroomtori, we tak een stroomtori. Wakti. Dat mim taki. Ja, wan mina koko lampu boy. Iya, toch want hier no, Masaragamo. Lanteri. Maar isap Masaragamo, mga yun na boy ti boy, toch? Ja, wa perdas. Wap takato nati. Ja. Misabete, Ja. dan bede de 10 jaar so, Ja, ja. 10 jaar, Ja. dan mi be gwaskora nga koko lampu netim ba leer les anga de wanati. Iya, ja, 10, 11 jaar, ja toch? Iya. Dan vet tu mi wire brong. Ja. Je wat if duk tum sita Ja, wire bro toch? Wire bro. Isabi toch? Ja. Dan wat de mes dong, dan mes sidaki jong. De maicha pal kompoti. Elektrisch paal. Kompoti. Ja. Dat de ma tro wan pal fes mi oso. Yo, gado man. Mi jong pal ook toe. Ja toch. Stromo kong. Ik dacht, jong, mi geboren dus 10 jaar, ik ben 11 jaar. Ja. Je ziet niks. Ja. Fes passie bij afvaya wel, fes Ja, passie. fes passie, Maar baka passie. Baka passie. Noti. Dede, klari. Dan dacht ik, jong, met hem maar dat mama jong, ook is faya. Ja. Dus dan ook kan leren net die. Ja. Ook kan bij een pje televisie. Ik kan ook TV. Want ijskas kan bij, want pje ijskas. Ja, want voor zijn casino, lees casino. Ja, toch. Dus aan de torat die. Ja. Dan, if je op dit sana dat ontwikkeling, ik kom. Ja. Is dat weer toch? Zo. Maar Nou. pa ontwikkeling dat vadong. Dus dat je ziet nou, maar zeg gambo. Regering takeren no, allemaal in het binnenland, de man die naar faya, Ja. moest kies faya. Mooi zo. Dan een weekend die sapsa, dan de man bij daar Kormotibo. Kormotibo naar richting Mongotapuse. Ja. Is dat weer toch? Dat de man takeren no, we leta faya geen smarape. No me krap. Maar zeg gambo. En dat soort fire die bij leta voorziet. No man. Leta fire. No. Na echte fire. Maar zeg gambo. Ready kilowatt. Met eigen misdon dape. Ja. Dan denk mi jeugd ook. Ja. Dat is bisma. Sma zeker in de 80. Ik jong palok toe. Ja toch. Trouwens, ik kreeg. Aterane kong. Vreugde. Ja toch, van Dat Dugu. eindelijk alla de jaren die de Met bij tegi. kon dat peke prammissie Met die tegi. dat die. Dat zit nou. Dat met tegen maar daar gaan we dat wat vrouw zegt dat je jong mino bij denk echt wel een po orus man. A denk aan een bosje fire voor sa dede. Dat dit ook. Dus dat je ziet dat als aan Doro, aan regering die zie, Ja. Santoki Brunswijk, Ja. tak je ook toe, want Ja. vicepresident bij dat hè. Ja. Directeur EBS, alle man Ja. bij dat hè. De man tak hier no. No, juist revi kan zit jullie bij, want ik kan bij een ijskassie, Ja. tego visie, ik is wel 2 visie of 3 visie. Ik kan vriezen in Dat is, Tamara. juist. Dus Mooi zo. alle net hoor dat hij, dat met hij toch misdoen, dat met denk me jeugd ook. Na Ja. schreef staan tegen me. Ja. Dat je tak, ay boy, dis na tori. Ontwikkeling moest komen, meneer saaf, die alle de mannen tori, dan akondre schreef hij. Maar juist schreef hij, dus man schreef kan je de schreef hij. Want ik kan, kies 10 visie, Ja. ik gebruik toe, ik vriezen in, is er IT. Mooi zo. Is er auto? Mooi tori. Maar sami want hij des ma, Ja, want we een actie aan Oké, disi. ja. Dat luku, want dat is mogen sluiten aan toch Ja, door ja. actie aansluiten. Ja. Dan alle des Ja, aan dat. ja. Dan tegootjes aan aansluiten. ja. EBS hebben geleid. Nou, je tego dat hè. En dat met alle mensen namen de tego aansluiten, maar sabi. Dat wang algemene voorwaarden, zoals het sani,
de. Te sluit aan. Wakti. Dat soort sandis. Ja. Dat je bedoelt. Juist. Mooi Als zo. sandisi, ik geef aan dat je zij mag doen. Anga zij no Zij mag mag doen. doen. Ja. Alles aan schrift, ja zo. Te wama voor IBS kona osana you. Dat is precies dat tanga ja ama mag go Ja. en dis ama mag doen. Mooi zo. Asans belangrijk gevaarlijk. Dus te you ego sluit aan, vooral de mannen kormoti bou, Ja. met dat zie. Ja. Toch, omdat de makis van je pas. In actie wang voorwaarden. A Paris in actie, dat je kan lezen en if. Ja, een beetje Dus maar lezen. dus je sabi leti. Juist. Dus je sabi letanu dan a pe Juist. kruktanu de. Juist, tino Dat man, neng. dat je accepteert man via een kleinzoon via. Ja, dat dan kon moet je lezen, lezen. die, dat is Hij precies. borokap je money je Juist. auto. Dus dat nato, dus dat moet wel leg afvallig uit. Vooral de man kormotibou, naar de Ja. man die is pas. Ja. Maar, als aan dit zodat het moment dat je sluit aan, je moest kiezen papier, dus je moest Jere ja. voorwaarden. Misschien een schim. Mhm. Een flits. Ja, Is dat meneer tijd, hè? We gaan snel toch? tijd is snel. Ja. Serieus, Ja, met tijd, meneer tijd op sa even som chafrok tek na man baka. dan tapu. Ja. Zo, we arti maluku man na sa sa ba yokromo. Anyun suf serana sa ipsa kondoro wankba. We taki tanyi dat ibe wan arti en ibe wan luku. Prins pari ina tor disi. Dus dat we charen kon lekfa programma de. Ja. Isabi toch. You serefi kasetu eji social contract nanga you gesen. Sasande. Je verstaan. Mhm. Sobu so. Trusiani na grong. Ja. Paranuansani. Maak je economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter op je perceel. De zorgu dat je het nape kwa jaja sarna male kwa jaja sarna uma. Ti de manteng. Wan dame taki. If you want pinaser na zo'n vruchtbaar grond vakang. Ja. Je verstaan. dat En mineng na masara degnati gambo. Ja, mas raga mbo pos mi tapu, mi wa takanga ala serna man. Omdat die, usap dat, a stroom sani oppo. En a mundisi, wopai a nieuw tarief. Dus u let op dat bepaalde tori, like IBS maar met takanga nu. U let op dat bepaalde tori, dat ikira voor je op tijd, die ijskas moest taboen, vriezer moest taboen, volg ator boen. Want te arekenen kon en de sanfi leti yo paiving. Nogmaals, me aksunu, let op de wat dat is. Het wang, actie sa me aksunu, uno trowe doti tap strati. Hoor you kondre kring. You kondre senang, dat you seref op breedte. Want if one prezi kring, dat je lief shuti ook toe, je is kiesrewe vi shuti. En dan, je kan nakta bi botu, you na senamang, en dan you EJP, dat you kondre, go vooruit. Met dat you grantangi. Zo, dus dat wan taki. Chira fire, fosa fire, chir Dat- you. Je verstaan en go te kaprek.